Nee. Hij heeft geen handvat meer nodig om zich op te trekken hoor. Gewoon tegen het platte vlak. Nee. Nee, 19 uur. Op een grote paddenstoel, rood met witte stippen, zat kabouter Flipping in de witte wippen. Krrrr, zei de paddenstoel met de stippen. En beide beentjes, hoepla in de lucht. Hoepla in de lucht. Ja, daar was ik mee, hè?